Ik moet hem wel even aanraken, anders is het niet leuk voor de camera natuurlijk. Hè? en anders twijfel je me onder Friesland dat het wel doet. Waar betinkt deze spel precies? Ja, dit is natuurlijk wel een bestaand spel. Maar ja, ik vind het wel leuk om er iets persoonlijks aan toe te voegen. Dit is het labyrint. Officieel is hij met 2 latten. En dat speel je met z'n tweeën. Maar dan heb ik heel veel spellen die je individueel spelen. Dus toen dacht ik van, ik doe het fietsstuur erop. Nou, en dan... Zo gaat die knikker dan het labyrint in. En dan potverdorie, hè, dan in de 10. Het lijkt nog niks, maar het wordt iets. Ja, het moet allemaal nog even geschuurd worden. En die komt hier trouwens bovenin. Een stukje PVC-buis komt hier straks. Je moet je voorstellen dat die hier komt. Nou, die heb ik dus correct zaagt. Diezelfde, die zit je kleer. Dat is dat onderdeel. De bedoeling dat hij hier komt, hè, en dan scoor je. Kegels ben mijn vader maakt. Ja, want in Hoyt is meubelmaker geweest, toch? Ja. Maar die kegels, ja, dat spul dat koop je bijna nergens. Dus het was ideaal dat mijn vader het maken kon. De eerste 2 spellen hebben we tegenbakken. Ja. En hoe vind je dat er dat? Hij is nog sketter bezig. Ja. Geweldig, ja. Wat wie nou de eerste die in de ver hier ging? Nou, ik denk dat het deze is. Het ballenspel. Dit is die zouder. Ja, hier staan er 100. Nou, dan zien we even van de lelijkste kant, maar we draaien hem even om. Het ballenspel. Op 2 meter afstand staan. Ja, en dan met de bal even in de hoogste score gegooid worden, hè? Nou. Kist er wat van Roen komen? Nee. Nee. Maar hij is nog een orenbaan. Ja. Werk ook in de zorg. Ja. De spellen ontwikkel ik ook steeds meer na dagbestedingen. En ik zie ook dat het heel veel prikkels losmaakt bij cliënten. Het zijn allemaal spellen met verschillende uitdagingen. En op die manier ben die cliënten ook heel divers bezig. En lukt de ene uitdaging niet, dan is de volgende er wel weer. Ik zie dat dat heel mooi werkt. Eén, 2, 3. Ik ben 13. En Do? 15. Ik ben 15. Ik ben 14. Lekker in hangen. Nu. Het is redelijk zwaar, vooral als je het de eerste keer is het heel erg zwaar. Maar verderop in het seizoen wordt het steeds makkelijker omdat je dan de slag te pakken krijgt. Als je kijkt dat die meiden in principe pas 4 weken bezig zijn, dan het zijn bijna allemaal talenten om zo maar te zeggen. Dus nee, dat gaat echt supergoed. Ja, daar krijg je spierballen van. Ik vind het wel heel erg leuk. Het is heel gezellig. Nou, zo lang mogelijk je armen gestrekt, voor je lichaam achterover. Volgend jaar willen we echt HT gaan roeien. En dit jaar willen we de Muiden, Muiden en Makken misschien nog als dat wil. Als dat lukt. Oh, dus je bent wel ambitieus. Ja. Dus we willen echt heel graag heel fanatiek gaan roeien. Mijn moeder en mijn Beppe die zaten vroeger ook op roeien. Dus ik wil ook wel graag dat doen, de HT. Okay. En dan een betere tierdeel zetten? Of, Ja, eigenlijk wel.
De HT is de belangrijkste race en daar draait het allemaal om. Elke Harlinger moet ooit eens de HT geroeid hebben. En dat willen die meiden natuurlijk ook. Er zijn een heleboel van die meiden waarvan de ouders ook allemaal geroeid hebben. Dus ja, die hebben dat van jongs af aan meegekregen. En die willen toch eigenlijk toch ook wel 1 keer in ieder geval hem gedaan hebben in hun leven, zeggen ze. Ja. Dus ja, daar zijn we nu mee bezig in het opleidingstraject. En Ja, we hopen dat dat volgend jaar gaat lukken. En hangen. Hou die armen strak. Okkerhel is de grootste vereniging in Nederland. We zijn eigenlijk het grootste roeistad van Nederland altijd geweest. We worden langzamerhand wel voorbijgestreefd. Maar we willen toch proberen om dat weer op de kaart te zetten. We hebben in totaal 6 sloepen in de vereniging. En het streven is eigenlijk om volgend jaar toch met 3 boten jeugd, 1 jongensboot en 2 damesbootjes, of meisjesbootjes dan, die HT te gaan roeien. Dus we hopen dat dat gaat lukken. Dus de jeugd is welkom. De jeugd is zeker van harte welkom. Iedereen vindt het heel leuk dat er weer nieuwe sloepen voorkomen. Ja, het is gewoon super. Ja, en er kunnen nog meer bij komen? Natuurlijk. Het kan altijd. We hebben genoeg boten. Liefst zoveel mogelijk natuurlijk.